Goedemiddag, we zijn weer in het bollenveld van Boer Armo. Allemaal mensen is werken met bollen. Maar kijk, dit is bol. Werk is zo. Alles moet zo gedaan. Nou, ik ga even voordoen. Oh, Boer komt aan, ik netjes moet. Kijk, dat is Boer. Boer Hugo. Boer Hugo is de beste man. Hij heeft alles goed met de sport. Is heel mooi. Daar zijn twee mensen. Dit Laura Schnino, die werkt heel slecht. Die is niet goed. Die kan niet werken. Wij kunnen heel goed werken. Dat is Ruud. Die is cameravrouw. Ja, dat is de camera op jou. De boer kijkt. Ruud is kwijt in boel. Als je zo bukt, zij heeft dik babbel in de rug. Dat is heel grappig. Maar jij ziet niet met camera. Ik kan niet zien. Nou, ik ga maar even stoppen. Ik moet doorwerken. Is goed.